In de vierde nationale wordt volgende zaterdag de match van het jaar gespeeld. Esperanza Pelt gaat op bezoek in een uitverkocht stadion bij Beerschot-Wilrijk. De wedstrijd tussen de eerste en de tweede in de stand zorgt voor meer animo dan de meeste wedstrijden van Beerschot toen die ploeg nog in eerste klasse speelde. We blikken deze week elke dag vooruit naar de wedstrijd die zaterdag live te zien is op TV Limburg. Vandaag trekken we naar café De Kleine Comedie, een supporterscafé van Beerschot in Hartje-Neerpelt. Beerschot Neerpelt, 6-0. Ja, maar dat kan. Zeg je dat dan niet aan? Het is duidelijk, hier in De Kleine Comedie hebben ze geen schrik van Pelt. Raf was de ene van nog, want dan drink ik zelf ook meer, dat weet je. Toch blijft het opmerkelijk, een supporterscafé van Beerschot in Hartje-Neerpelt. Al was uitbater Erik Bijssen in eerste instantie supporter van Lommel SK. Door het faillissement van Lommel ben ik eigenlijk op Beerschot terechtgekomen. Omdat ik daar al heel veel vrienden had zitten. Kinderen gaan ook ooit mee naar de voetbal daar. Kinderen spelen met hun kinderen, dus dat is ja, één familie zeg maar. Hè. En zo is het blijven groeien zeg maar. En dat is 13 jaar dat ik nu een abonnement heb op het Kiel. Een Limburger in Antwerpen, dat moet niet altijd even gemakkelijk zijn. Ik speel gewoon mee, hè. Ik speel een bal terug zeg maar. Hè. Dus ik lach even hard met hun als zij met mij. Hè. Erik maakte het faillissement van Beerschot van dichtbij mee, maar hij bleef de club trouw, ook toen ze opnieuw moesten starten in eerste provinciale. Ja, het supportersaantal blijft teruggroeien, hè. Dus ik denk dat wij in dit en enkele jaren staan weer terug waar we moeten staan. Hè. Zonder pardon, hè. In eerste klas natuurlijk. De Kielse ratten lijken alleszins op de goede weg. Sportief gaat het Beerschot-Wilrijk voor de wind. Het staat 7 punten voor op Pelt, maar dat won thuis wel met 1-0. Maar toch heeft de Beerschot-aanhang geen bang. Mijn pronostiek is 3-1 winst. En ze hebben hier op de Pelt zelf hebben ze toch wel 70% baas geweest. Moet ik er wel bij zeggen, Pelt heeft een heel sterke voorlijn. En ook een redelijke goede keepers. Over de afloop van het seizoen bestaat hier geen twijfel. Ja, de titel die blijft in Beerschot, hè. Die gaat in Beerschot. En dan laat de Pelt ook mee opzetten.